Zouden we er wel even wekker van lijn hier bij de provinciale veekeuring in Oortjerk. Hoe komt het met het blauwtongvirus? Zeker hebben we twijfelen. Alleen nog, wij toch de afweging maken. We zeggen, die keien die hier komen, die zijn tussen misschien wel 12, 13 keer wasken. Dus ze zijn kind. Ze zijn vorige week over het algemeen alleen naar skeerd. Dus heel kwart hier. En daarmee zeggen wij geen risico's dat wij die knut of het vliegen hier binnen Harrison. Dus dat we voor u een reden om toch de keuring terug in te letten. Ontnota liep het virus alleen nog skiepdeerlijk te rijden. Maar doe je eens hier orenberichten. Vorige week hebben we de catalogie bij alle inzenders rondgebracht. En daar kwam helemaal geen negatief lood uit. En van nou man die komen de loten binnen dat er toch inzenders binnen die kan je verliezen, maar dan hebben we terug blauwtong. En dan houdt het je zeker bezig. Ja. Want we weten dus nou dus zeker dat de kei in Friesland stond binnen ons blauwtongvirus. Het is altijd moeilijk te zeggen, maar dat op een bedrijf toch in een week al een 3 kei deed, dan mooi dat toch wel weten aan blauwtong en die verschijnselen minder. Dus ik met name een heel soort slimie uit de bek waaien en dat ben toch wel wat van die verschijnselen die we zeggen. Ja. Zwargen bij melkveehouders. Het blauwtongvirus is het praat van de dij. De meesten zijn er momenteel heel druk mee. Dus ja, puur het feit al dat ze thuis zieke kei hebben, ja, dat kan ze al thuis houden. Ik denk dat iedereen wel geniet, maar het is wel een van de gespreksonderwerpen van de dij, denk ik. De Ferraris onder de kei, ze stappen hier om. En het draait vanzelfs om de vraag, waar had de mooiste? Logisch dus dat de zwart-witte of reetboentevraalje nog even een extra poetsdoek over de vacht krijgen. De tarrieding begint al volle jedder. Als het hier steen was, dan was het gewoon gelijk 3 maanden van tevoren sowieso al beginnen met het oorvoer. Ze moeten in oren rond te staan. Ja, er zit echt wel tijd in. Gewoon een gezelligheid en een meezing en iedereen vindt hetzelfde leuk. Gewoon een kei en je bent je echt om een doel en alles hoor.